Dit is het verhaal van Ricky en Annie door Guido van Genechten. Dit is Ricky. En dat is Annie. Elke dag ziet Ricky Annie spelen op het pleintje. Ze hinkelt of ze speelt met de bal. Ze kan met 3 ballen tegelijk spelen. En als ze touwtje springt, dan zingt ze. Ricky krijgt rare kriebels in zijn buik als hij haar hoort zingen. Hij droomt dat hij haar vriendje is. Dat ze samen spelen op het pleintje. Of liever nog, gaan wandelen in het bos. Hij laat haar dan zijn favoriete plekjes zien. Zachtjes fluistert Ricky haar naam in het gras. Annie. Maar hij durft haar niet te vragen. Ze vindt me zeker stom, denkt Ricky. Ze heeft vast al een vriendje. Ze ziet me niet eens staan. Misschien vindt ze mijn broek te kort. Echte konijnen dragen lange broeken. De volgende dag schuifelt Ricky trots langs Annie's huisje. In een lange broek. Annie moet heel erg haar best doen om niet te lachen. Maar als Ricky voorbij is, barst ze los. Misschien vindt ze me niet stoer genoeg, denkt Ricky. Recht als een soldaat stapt hij het pleintje over. Misschien vindt ze me te dom, denkt Ricky. Met opa's bril kan ik heel slim kijken. Of misschien wil ze een konijn dat een massa zoete wortelen heeft. Of misschien wil ze liever een geheimzinnig konijn dat ze nog kan ontdekken, denkt Ricky. Maar als Annie het geheimzinnige konijn ziet, rent ze gillend weg. Ah! Niet bang zijn, roept Ricky. Ik ben het. Hij holt haar achterna. Help, een monster, schreeuwt Annie. Ze kijkt achterom en struikelt over een tak. Ricky kan nog net over haar heen duiken. Ik ben het, piept Ricky. En hij trekt zijn masker naar beneden. Annie moet vreselijk hard lachen als ze ziet wie haar zo heeft laten rennen. Ricky, giert ze. Ja, gichelt Ricky wat verlegen. Ik ben het. Dan vraagt hij opeens heel ernstig. Annie, wil jij met mij morgen misschien samen een wandelingetje maken? Graag, zegt Annie, maar zonder masker als het kan. Veel te vroeg staat Ricky op de afgesproken plaats te wachten. Zal ze wel komen? Vraagt hij zich af. Of is ze me vergeten? Maar dan ziet hij 2 ronde, zachte oortjes dichterbij komen. Zijn buik kriebelt tot aan zijn tenen. Annie, roept hij uitgelaten en hij rent haar zwaaiend tegemoet. Kijk, voor jou, zegt Ricky. En hij geeft Annie een klein pakje met een touwtje eromheen. Mmm, smakt Annie als ze ziet wat er in het pakje zit. Een zoete wortelketting. Zoete wortel is mijn lievelingseten. Dat van mij ook, lacht Ricky. Dan geven ze elkaar een pootje en ze gaan wandelen door het bos. Ricky hoort hoe blij de vogels zingen. Zelfs de bomen en het gras lijken mee te zoomen. En Annie's pootje is nog zachter dan hij had gedacht.